oportunidade que nós por adiantar. De casa na Holanda, que nós por seguir com o estudo de revelação, qual é a história da Igreja de Deus. Nós aqui um tiki pausa, pensei, me diz, agora nós vamos começar vez aqui, me diz recapitular um pouco no OPI, para nós cair em contexto, então acabamos a seguir vai, de encaminhar-nos a terminar a última vez. Pero primeiro que nós começar, nós vamos fazer uma palavra de oração, para pedir Deus guia-nos no estudo de hoje, tarde e à noite. Nós estaremos Dada Deus, o meu amado Senhor, nós te apresentando ao trono santo, agradecendo-vos com a bota Deus. Danke, Senhor, para o bom amor e danke por misericórdia que o tem para nós. No momento aqui, Senhor, nós também abrimos a palavra santo, nós pedimos para o Espírito Santo, vindo para nós compreender o que você vai estudar hoje tarde, qual é o tema de revelação, qual é a história da igreja, que nós estamos estudando para uma temporada acaba. Nós pedimos para o bem-estar humano, Holanda também, que está bem no lugar, para nós escutar e estudar aqui, e permitir, Senhor, que porte de grande proveito para o crescimento espiritual. Então, nossa oração e pedimento, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Ok. Nós estamos agora, nós estamos com a igreja de Pérgamo. Qual é a igreja que ainda é cambio na começar a tomar lugar dentro da igreja que a sala de Éfeso, agora tem um cambio dentro desse. We weten nog dat we zijn begonnen we zijn gebleven bij de gemeente Pergamo, waar een verandering is plaatsgenomen binnen de gemeente van God. Amen. Nós também disse que é carta que agora dirigi na igreja de Pergamo. Então agora nós também seguir Biden e caminho nós terminar a última vez. We gaan even terug naar de brief die Johannes heeft geschreven naar de gemeente Pergamo. En zo vanuit daar gaan we verder. Nós estamos dan Revelação capítulo 2, versículo 12 até 17. Okay. We gaan naar Openbaring 2, vers 2 tot 12. Vers 12 tot 17. Certo, bisa? É sunco tinha espadas scarpe e 2 filos de bisa aqui. Misa onda bota biba, camina Satanás o trono tá. E bota tene firme na mi nome e não anenga mi fé, ni den e dia na de antipas, mi testigo, e sunco tá fiel na mi, quem de guardo mata, me de bolso, camina Satanás tá biba. Oké, het zegt zo. En schrijf aan de engelen der gemeente te Pergamo. Dit zegt hij, die het tweesnijdende scherpe zwaard heeft. Ik weet waar gij woont, daar waar de troon de Satan is. En gij houdt vast aan mijn naam en hebt het geloof in mij niet verloochen. Ook niet in de dagen van Antipas, mijn getuige. Mijn trouwe, die gedood werd bij u waar de Satan woont. Que menos a mira que nós agora nós passar em parte aqui, que menos bisa, que Satanás tem trono. We hebben vorige keer gezegd dat we weten nu dat Satan een troon heeft. E nós começar em busca de trono que onde trono que está ubicado. We zijn nu dan op zoek gegaan waar deze troon der Satan zich bevindt. E nós bij Revelação 13, nós agora nós bij een beetje terug bij ons waken. Zo zijn we even teruggegaan naar doorgegaan naar Openbaring 13, waar we zometeen weer naartoe gaan. Que mensa mira que dragão aduna é poder na trono na bestia. We hebben gelezen en gezien dat de draak heeft kracht gegeven en macht gegeven aan het beest op zijn troon. Juist. Então nós sabemos começar em busca de bestia aqui, para nós ver quem e onde está. Dus, en toen zijn we op zoek gegaan om te kijken wie deze beest was en waar hij zich bevindt. E nós acá agora Daniel capítulo 7. En toen zijn we beland in Daniel 7. Pero Daniel capítulo 7 está paralelo na Daniel capítulo 2. Daniel 7 staat gelijkwaardig met Daniel 2. Nós sabemos, normalmente pode começar a ler de 2 bij 7. Normaal gesproken ga je van 2 naar Daniel 7, maar deze keer nós também net omgekeerd. Gaan we het anders doen. We gaan van Daniel 7 naar Daniel 2. Juist. Como que a revelação iba nós na estado de bestia não? E assim nós seguimos estado não para nós chegar.
Het is omdat openbaring waar we nu bezig zijn ons stuurt naar Daniel 7, naar de toestand van de beesten. Dus vanuit daar pakken we en dan gaan we verder naar Daniel 2. Juist. Que men, na Revelación capítulo 2, na igreja de Pérgamo, desse que viste na versículo 14, mas me tem algum coisa contra bo, para sombra bo tem não algum que tem na ensinança de Balaam, que é assim a Balak para pôr pedra de trompecar diante de Ayuno de Israel, para comer coisas não sacrificar na ídolo e para cometer acto não de imoralidade. En zo zegt hij in vers 14, maar ik heb enkele dingen tegen u, dat gij er sommigen hebt, die vasthouden aan de leer van Biliam. Die Balak leerde de kinderen Israël een strik te spannen, dat zij afgodenoffers zouden eten en hoereren. Juist, que men, essa mira, essa etapa de prática em Pérgamo, ela quita a verdade de Deus e abuta outra verdade, outro evangelho, que é sum que apóstolo aan no começamento. Hier zien we dat wat gebeurt in de gemeente van Pergamo, dat de valsheid is binnengedrongen en ze hebben de echte leerstelling van God weggehaald en een andere soort leerstelling in de plaats gezegd die eigenlijk niet klopt met de werkelijkheid. Maar in surge dos evangelio. Daar zie je dat er 2 evangelies is ontstaan. Es de Deus Die van God e es de diabo. en die van de duivel. Avança em dia de adoração de sábado Nu hebben we gezien dat de dag van de Sabbat is veranderd. e é já domingo, aqui da banda, com a cambia Constantino, é de outro contexto. En hoe die is veranderd naar de zondag met een andere context dat de duivel heeft, dat Constantijn heeft veranderd. Ela segue bem no versículo 15. Assim na botim algum também com a mesma maneira da tem na ensinança de Nicolaitanan, pensei, repenti, se não me tá bem pronto cerca bo, e lo me hace guerra contra nan com a espada de minha boca. En zo vervolgt het in vers 15. Zo heb ook gij sommigen die op gelijk wijze aan de leer van de Nicolaïten vasthouden. Bekeert u dan, maar zo niet, dan kom ik spoedig tot u en ik zal strijd tegen hen voeren met de zwaardsmijns mond. Sim, que nossa Bíblia passamos a saber, espada é palavra de Deus. We hebben vorige keer gezegd dat het zwaard is het woord van God. É batalha tá entre error e verdade. Dus het strijd is tussen de goed en het kwade. Dus wat het echt is of niet echt. Sim. Que mesmo, agora introduzir evangelho falso. Dus nu is gekomen natuurlijk met het gemeente van God is nu binnengedrongen met een valse leerstelling. Nu moet je gaan kiezen welke je eigenlijk wil gaan volgen. Se você vai dobrar vai na Constantino subanda para proteção e poder militar. Of je gaat richting de Constantijnse leer om macht en kracht te krijgen vanwege het militaire gezicht. Of você queda do lado de Deus, sua verdade e a proteção divina. Of je blijft in de weg van God en met het eeuwige evangelie en ontvang de kracht van de hemelse. Juist. Então, se que no versículo 17, é que tem rea, lá que tende lo que espírito da bisa na igreja não, é que vence na gelo me duna de emanas condi, e lo me duna pedra branco, e de pedra número novos que bi, que ninguém gente não conhece, senão solamente é coisa que bi, a receber. En het vervolg in vers 17. Wie een oor heeft, die horen wat de geest door de gemeente zegt. Wie overwint, hem zal ik geven van het verborgen manna. En ik zal hem een witte steen geven. En op die steen een nieuwe naam geschreven, welke niemand weet dan die hem ontvangt. Juist. Que men is een promessa maravilhosa marana je. Dit is weer een wonderbaarlijke en mooie belofte die eigenlijk vast is voor degene die trouw aan het woord blijven. Juist. Nós temos um nome novo que ninguém não conhece. We zullen een nieuwe naam krijgen die niemand anders weet dan diegene zelf die het ontvangt. Que men Yasmin tá hora cambiar na outro nome. Que men não conhece. Ja, zo wordt mijn naam anders geschreven. Que men para nós mira que promessa na maravilhoso Deus te dona é que escuta e escolhe corretamente. Zo zien we wat voor mooie belofte God heeft voor degene die het woord luistert, gehoorzaam en het juiste kiest.
E nós sabemos, nós começar em busca de trono, nós mira den a carta de Pérgamo, e também sabe que Satanás tem trono. Oké, we waren op zoek naar de troon. En want in de brief van Pergamo staat geschreven dat de Satan een troon heeft. E agora vai buscar a palavra trono para o onde mais te vou mencionar, e aqui na Revelação, capítulo 13. En wanneer je gaat kijken, gaat zoeken van waar verder de troon wordt gezegd of beschreven, brengt het jou naar Openbaring 13. E agora nós vamos na Revelação 13, versículo 1, nós está lendo essa bisa. E minha mira, bestia está subi sali fora dela mão, e estava tem 10 cachos e 7 cabeças, e riba su cacho não, estava tem 10 diadema, e riba su cabeça não estava tem nome não de blasfemia. Openbaring 13 vers 1 zegt: En ik zag uit de zee een beest opkomen met 10 horens en 7 koppen. En op zijn horens 10 kronen en op zijn koppen namen van godlastering. E bestia come ampira, estava da maneira leopardo, e su pia estava da maneira de pia de bear, e su boca maneira boca de leão, e o dragão adune su poder e su trono e grande autoridade. En het beest dat ik zag was een luipaard gelijk, en zijn poten als van een beer, en zijn muil als een muil van een leeuw. En de draak gaf hem zijn kracht en zijn troon en grote macht. Juist, que men, als een transferência que não, caminho da dragão aduna, que men é dragão, nós sabemos representar diabo, ela aduna e bestia aqui, su trono, su poder e grande autoridade. De draak symboliseert natuurlijk de duivel, Satans. En hier zien we dat dus de Satan gaf zijn kracht aan deze beest, zijn troon en zijn grote macht. Que men, agora nós temos que buscar, tá quem é bestia aqui, tá? Nu gaan we zoeken wie deze beest is. Passou se diabo adune su poder do neto coisa, nós temos que bewaar quem é bestia aqui, tá? Want als de duivel deze beest alles heeft gegeven, zijn macht, zijn troon en zijn kracht, moeten we even gaan kijken wie deze beest is. E a primeira coisa que nós temos que ter parte de bestia que está mencionado em versículo aqui. En het eerste wat we gaan kijken is naar de deel van die dieren die deze vers beschreven wordt. Esta bisa, leopardo, En wat de tekst? bear, sabe como é que usa? Não. En het zegt leopard, een beer en een leeuw. Juist. Que men três bestia está mencionado aqui, não. 3 dieren worden hier genoemd. Agora nós temos onde mais está mencionado bestia aqui. We gaan even kijken waar verder in de Bijbel worden deze beesten ook genoemd. Então, retiba nós na Daniel capítulo 7. En zo brengt hij ons naar Daniel 7. So, Daniel capítulo 7, botar menção bestia aqui mencionado. Want Daniel 7 zie je precies deze dieren ook benoeming ervan. Juist. Nós vai Daniel capítulo 7. Lá nós começamos no versículo 4, para nós vai direto na bestia, não? Para nós mirar com que paralelismo com similaridade na isso mencionado em Revelação, capítulo 13. Okay. We gaan door naar Daniel 7 en we beginnen gelijk bij vers 4 om te gaan kijken hoe gelijkwaardig deze beest is aan openbaring, wat openbaring 12 vertelt. 2 vers 13 vertelt. Esta bisa é prometa para maneira leão e estava tem hala de águila. Het zegt, het eerste leek op een leeuw en had adelaarsvleugels. Que mesmo também é leão, estava mencionado em Revelação capítulo 13 também. Je ziet dat deze leeuw wordt ook benoemd in openbaring 13. Esta bisa é de 2 estava da parte bear na versículo 5, sorry. En in vers 5 zegt hij, en zie, de andere dier, het tweede leek op een beer. Estava da sentado de banda e estava tem 3 répteis dentro sua boca entre sua gente, não. Het richtte zich op een ene zijde op en 3 ribben waren in zijn muil tussen zijn tanden. Vez que você vai definir bestia não, pero antes mencionar para nós mirar com similaridade de bestia não que agora mencionado em Revelação 13. We gaan straks even helemaal uitspitten wat betekenis is van deze beesten. Maar nu gaan we eerst even al die beesten opnoemen die openbaring 13 overspraken. No versículo 7, sabe, outro bestia, maneira leopardo, que estava tem 4 alas de para arriba de sua lomba, também é bestia, estava tem 4 cabeças.
Daarna zag ik, en zie, een andere dier gelijk een panter. Het had 4 vogelvleugels op zijn rug en 4 koppen. Juist. Kijk, ons mira, ela bisa leão, beer e leopardo. Men tura 3 bestias que ela menciona, tá aí denk Daniel capítulo 7. Dus we hebben al gezien, we zagen de leeuw, de beer en de leeuwpaard, wat ook Openbaring 13 over had. Pero denk Daniel capítulo 7, também menciona bestia também, macho feroz. Maar in Daniel 7 wordt ook nog een andere dier genoemd, een verschrikkelijke dier. No versículo 7, In vers 7, ela bisa, é de 4 bestias, espantoso e terrível, e sumamente fuerte, e estava de gente grande de hero, ela devora e garna, com sua pianang, ela trapa lo que ta queda, e estava da diferente, fora ture bestia que estava da promecune, e estava de 10 cacho. daarna zag ik in de nacht gezichten en zie, een 4e dier, vreselijk, schrikwekkend en geweldige sterk. Het had grote ijzeren tanden. Het at en vermaalde en wat overbleef. Vertrad het met zijn poten en dit dier verschilde van alle vorige en het had 10 horens. Juist. E o que eu disse, estava de 10 cacho, que men, pelas mas ênfasis, estava de 10 cacho. En hij had echt een benadrukking gezet, deze dier had 10 horens. E por isso como estava de cacho. Het woord had ook kunnen zeggen van de dier had horens, Pela specifique, estava de 10 cacho. maar het werd gespecificeerd met 10 horens. Bem, nós vai riba je, atrove. We gaan straks ook weer terug op die. Pero tu bisa no versículo 8, tem algo mais suceder, pessoal. Tu bisa que não, mientras como estava a contemplar o cacho, não seria para o cacho na atenção de Daniel também. So tu bisa, mientras como estava a contemplar o cacho não. En het gaat verder in vers 8. Terwijl ik op de horens lette, zie, daartussen, Outro cacho, chiquito, zie, daartussen verhief zich een andere kleine hoorn. as ali meio de não. Ja. Ainda bisa. Zie, dat is ik hebben. Okay. Pero, Que man? detalhe outro. Para nós mira, eu bisa é coisa que tu com Daniel tá descreveu, via tu bom com verso ao escrever, para banha dulçura de je. Je moet altijd nagaan en kijken, goed kijken hoe het geschreven staat, zodat je het lekkerheid ervan proeft. Well, imagina Daniel hallando a visão. Ela me rebestia não, por mim como você mencionou. Stel je eens voor, Daniel, die kreeg het visioen en zag de dieren, net als daarvoor wat we hebben gezien. Ela me rebestia terrível, espantoso, qual é que era den choque. En opeens zag hij een verschrikkelijke dier die hem eigenlijk in een schok bracht. Com nem nome nem por onde Die zelf een naam kon hij het niet Bom, mira com geven. espantoso da bata. Zo verschrikbarend was deze dier. A outra estava em 10 cachos no versículo 7. En in vers 7 zegt hij, deze dier had 10 horens. Pero mas bisa we para bom tinha conta bote frase, estava em 10 cachos, que meta echt vale bota atenção não. Dus nogmaals, let op waarom die tekst zegt het had 10 horens. Dus het trekt al je aandacht van 10 horens. Waarom 10? Abo Daniel, ito bisa abo kinang, ela be contemplar e cacho na, Daniel também su vista waro ibana e cacho na. En het zegt ook hier dat Daniel ging echt op de horens letten. Zie. In vers 6 zegt hij, vers 8, terwijl ik op de horens lette, Ok, de holandesa bisa boy bon também. Que ela let op, ela be fica su vista ribe 10 cacho na. hij ging echt focussen op die 10 horens. Abo de repente bisa abo outro cacho sali. En opeens kwam een andere horen Ande bisa chiquito. en een kleine Ela sali meio de não. kwam daartussen en verhief zich. E 3 dias pro me cacho na hora arrancar cura isco turso delante. En 3 van de vorige horens werden daarvoor uitgerukt. E até e cacho aqui tava tem o maneira boa de ende. En zie, die horens hadden ogen als mensenogen. E pouco tava ta gaba macha. En een mond vol grootspraak. Ah, coisa mais interessante. Nu wordt het nog spannender. Ela me cacho aqui. Dus Johannes zag een kleine hoorn. E ok, cacho aqui, ah bom. Que eu. Oké. A outra bisa e tem o maneira boa de ende. En deze hoorn had ogen, net als mensenogen. E
2. Awasi simultaneera, ja, ja. Dat correcto? Ja. En we zijn al eigenlijk in Daniel 2 al voorbij. We hebben samen gestudeerd. Kaya wak kita boss, boss kami Daniel 2 waki. Dus nu kunnen jullie ons gaan zeggen waarover gaat Daniel 2. Kaya manera no sa acaba, Daniel droom. 2 tabay di imagen na Nabucodonosor. Dus Daniel 2 gaat over de droom van Nabucodonosor. We hebben al over Daniel 2 bestudeerd. Kaya sa mira que metal tabate reino nang kumisana fi Babylonia. Dus we hebben gezien dat vanaf begin Babylonse Rijk. Después Medo-Persa. Dan hadden we de Gries. Medo-Persa. Medo-Persa, sorry. Después Medo-Persa. Grecia. En daarna Griekenland. Después Roma. En dan Rome. Y después 10 naciones de Europa. En daarna de 10 natie van Rome. De 4 10 verdeeldheid. deden. Plantipia com 10 deden. Wat de 10 tenen zich voorstelt. Pero wako en preat no, ito estaba in 10 cacho. Kijk wat het woord Daniel zei 7. in Daniel 7. Het had 10 horens. E aqui não, é in 10 deden. En bij deze beeld van Nabucodonosor had het beeld ook 10 tenen. Que men eta mesmo contexto de Daniel capítulo 2. Dus het heeft eigenlijk hetzelfde context als Daniel 2. Pero em cada outro simbolismo que dá mais informação adicional. Maar gezet in een ander symbool, een tekenen, die eigenlijk meer een aanvullend is op die beeld van Nabucodonosor. Ok, lá nós vai tiki stap de dia para nós chegar Daniel 7 back. Oké. We gaan stap voor stap erin. Nós está gewoon door kost Daniel 2 kawa met gewoon mencionar grote lijnen. Quer botar mira? Oké. Ja. Esta bisa ding Daniel 2:38. Abo tá cabeça de ouro, que men Babilônia tava tá cabeça de ouro e Babilônia era de 605 até 538 prometo com Cristo. Oké, we hebben gezien dat Babylonië was de hoofd van goud. En die heeft van 605 tot 538 voor Christus geheerst. Esta bisa e depois de Ibo lo lantou outro reino. En het zegt, na jou kwam een andere koninkrijk. Qual é de Medo-Pérsia? Welke is de Medio-Persia. E nós mira e braça tem 2 mãos. We hebben gezien dat Medio-Persia had 2 schouders, hadden 2 armen. Nós vamos dar 2 reino a uni. Omdat er zijn 2 koninkrijken die samen zijn gevoegd. Pérsia, questão de Medo. Medio en diegene van Persia. Na bira Medo-Persa. Samen zijn ze Medio-Persia. Como mira PC tem 2 braças. Daarom had hij 2 armen. Pero nós mira e Medo-Persa porque não dura para sempre. Maar we hebben gezien dat Medo-Persia ook niet voor altijd heeft geregeerd. Depois de G, nós estamos na Daniel 2:39 e depois outro, de 3 reinos de bronze. En daarna zegt hij ook in Daniel 2, Sim, 39. 39, er kwam nog een andere koninkrijk van Bronze. brons. Qual estava a representar Koper. é de Grécia. Wat eigenlijk symboliseert Griekenland. De maneira nós fala de história, Grécia estava a conhecida by guerra com sua inteira sua armadura não, de koper. Zoals we zien. Zoals we kunnen zien De história. in het geschiedenis. Com ena não de Grécia estava a by guerra com não arma não tu costa estava de koper. Dat de mensen van Griekenland met oorlog invoeren, alles in het koper. E Grécia da arena de 331 En Griekenland heeft geheerst in 331 tot 168 voor Christus. Perto bisa, e ora lo vai ter de 4 reinos que está mais forte que o Hero. En toen zegt hij, er zal nog een andere koninkrijk opstaan, die zal nog even sterk zijn als ijzer. Passou uma Hero tá garne tá machucar turcos. Omdat ijzer breekt niet. Omdat ijzer alles eigenlijk vertrapt. E machucar turcos. En alles verplettert. E maneira Hero tá quebra turcos na pida, assim elo garne quebra tudo isso aqui na pida. En zoals ijzer zich alles vermorselt, zo zal deze koninkrijk ook alles vermorselen. E a Palmeira com é descrever é Império Romano aqui.
Zo zie je ook hoe de Bijbel het Romeinse Rijk eigenlijk beschrijft. Tá. Heru, men duro. Reinado de piedra. Het zal een koninkrijk zijn, stevig, hard en krachtig, net als een steen. E taba ta conheci também quando anda bij guerra, toen ang armadura nang die heru. Se taba ta En típico. ze waren ook beschreven omdat ze gingen altijd de oorlog voeren, omdat al hun wapens waren van ijzer. Pero que sucede? Roma não queda reina para sempre que poder que taba tin. Maar Rome heeft niet altijd met dezelfde macht geheerst. Pas som ora wadi história batamira, después Constantino Amuri, Je ziet weer in de geschiedenis, op het moment dat Constantijn dood is gegaan, o Império Romano a queda dividi em três. de Romeinse Rijk is in 3 verdeeld. Esse taba ta e Yunang di Constantino. Dat waren de kinderen van Constantijn. Pas ora wende muri sempre anda parte bienes com aqui. Weet je toch, wanneer iemand dood is gegaan, wordt het de dingen verdeeld. Men es Constantino 2, De Constantijn 2 abai lado e a banda, is naar een kant gegaan. Constante abai no outro parte, mas Constante mei is naar een andere deel van de Romeinse Rijk gegaan. e Constâncio abai ne parte outro banda. En Constantius is naar een andere deel van het Romeinse Rijk gegaan. Assim na Império Romano que taba ta uno, En zo is de eenheid van de Romeinse Rijk die één was, que taba da maneira heru, die net als ijzer was, agora debilitar. is eigenlijk verzwakt omdat het verdeeldheid kwam. O que passa? Wat is er nu gebeurd? Rondou de Roma tava tem algum tribunal que tava da sempre que era derrotar Romano naqui. Om Rome heen waren altijd mensen die graag de Romeinse Rijk wouden gaan vernietigen. Perdor quando tava ta assim persona poderoso uno, Maar omdat ze waren zo sterk en krachtig, não pora nunca tem éxito dessa aqui. nooit hadden ze eigenlijk succes om de Romeinse Rijk eigenlijk te kunnen vernietigen. Pero de mes ora Constantino muri que Império Romano que era dividir, Maar op dat moment dat keizer Constantijn kwam te overlijden, dat de Romeinse Rijk werd verdeeld, na bom chance para atacar Império Romano aqui. hadden ze een hele goede kans om nu het koninkrijk van het Romeinse koninkrijk te kunnen aanvallen. E na pensei bom, En ze hebben het goed bedacht. ora na e promena acaba atacar tava ta godos não. De eerste die gingen aanvallen waren de Godos. Que men na abini guiar door die Alerico, Ze kwamen via Alerico. wat een kapitein Heb de je al exército. beeld daarvan? De. Wat was de kapitein? Que men ela drenta Roma En die is het Romeinse Rijk binnengekomen. e ela debilita, ela destruir e Romano naki. En die heeft het Romeinse Rijk eigenlijk vernietigd. Depois de ora ja Roma tava ta basta debilitar acaba door de ataque de godos não. Op het moment dat het Romeinse Rijk wat verzwakt is door het aanval van de Godos, Abin vandalos, is de Vandalos gekomen bouw die Genserico ng kapitein onder de macht van de Genserico. via di Lamang costa, Via het water. ela bin guerra contra Roma. En ze zijn oorlog gaan voeren tegen de Romeinse Rijk. E andava de éxito dessa aqui. En ze hadden succes. Quem godos na bin de terra, Godos waren via het land. vandalos bin di Lamang Vandalos zijn eigenlijk via de zee. e Net als na piraten. ataque di Lamang plus terra. Ze hadden dan een aanval via het land en ook via het water. Ora na vandalos acaba, Toen Vandalos klaar was, tur ay mas coragem para não binha ding. dus hadden de anderen ook natuurlijk Dus wat weer- kracht om binnen te komen. Assim que Hunos, En toen Hunos kwamen de Hunos. bouw die Attila ng kapitein Onder de Attila, hun kapitein, na abini e bij contra Roma. zijn ze binnengekomen en zijn tegen Romeinse Rijk gegaan. E por último, es cadale e cuchu mortal. En als laatste, degene die eigenlijk het mes in hun rug hebben gestoken. Abing Een garganta. dodelijke mes.
ta Herulos na. zijn de Herulos. Baudi ad Odoacro, Onder de macht van Odoacro. Odoacro a bini drenta Roma bij Italia Odoacro is binnengekomen via Italië, e in Italië. Ja. abutat imperador romano ba voor is poder. En heeft de Romeinse keizer van zijn troon eigenlijk doen aftreden. Assim eigenlijk iglesia império romano imperial maneira heru awardo debilita af am kabakune. Zo is eigenlijk het Romeinse Rijk tot verzwakt eigenlijk. Pero su renata pata es un más largo cultura. Maar zijn koninkrijk was is de langste van al. Também quando repita más largo de parte de curva. Zoals je ziet, ook onze benen zijn de langste dan de andere lichaamsdelen. Assim ela sociedade também de história. Zo is het ook in het geschiedenis. So império romano que com o poder de hero era em 168. Wanneer 168. Promé com Jesus. Van deze Romeinse Rijk is eigenlijk 168 voor Christus Para 476 depois de Jesus. tot 476 na Christus. Que men para mira é período largo império que a governar. Zoals je ziet van de langste tijdperk dat deze Romeinse Rijk heeft eigenlijk geheerst. Para mira é poder quando estava tempestade de maneira hero. Zo zie je het macht dat ze hadden, daarom waren ze net als ijzer. É duração da moça não poder quando estava tem. Het duurheid van hun heerschappij bewijst de macht dat ze hadden. Pero ora waren debilitar, é também se wading en kos no acaba nang. Op het moment dat ze eigenlijk werden verzwakt, zegt het verhaal, het geschiedenis, dat het niet tot daar is gestopt. Pastor na bij pensa outra estratégia para não bole bem com manda trove. Nou, je weet, de Romeinen zijn natuurlijk strategieën. Die denken en zijn een beetje sluw. Sí. En die zoeken natuurlijk een andere invalshoek om toch weer tot macht weer te kunnen komen. Juist. Aqui Daniel 2:41-42 de Bisabo. Daniel 2 41 tot en met 42. É da Bisa. E Cuba mire pia nan e de nan di pia parte de clay de alfarero e parte de hierro. Esse significa que aquilo tá reino dividido. Mas ele tem a força de hierro dentro, como Cuba mira, e hierro mesclar com clay e mescos com de nan di pia taba tapa parte de hierro e parte de clay. Assim parte de reino lota forte e parte lota frágil. En dat gij de voeten en de tenen gezien hebt, deels pottenbakkerslijm en deels van ijzer, betekent dat dit een verdeeld koninkrijk wezen zal. Wel zal het iets van de hardheid van het ijzer aan zich hebben. Juist zoals gij gezien hebt, ijzer gemengd met kleiachtig leem. En de tenen daar voeten deels van ijzer en deels van leem. Ten dele zal dat koninkrijk hard zijn. En ten dele zal het bros zijn. Juist. Que men bota mira, eta bisabo, eta pia, quando bisa, é parte de hierro dentro ainda. Dus hier zegt hij dat deels van de voeten had nog steeds het ijzergedeelte in zich. Solamente ela waro dividir. Alleen maar werd het verdeeld. De maneira não sa, Gemengd. ora boa de história, ta hopi frapante em holandês, não? Als Eta je in de bisabo. geschiedenis kijkt, is verpand. Eta bisabo, ora é Império Romano que queda derrotar completamente na 476. De geschiedenis zeg je op het moment dat het Romeinse koninkrijk is vernietigd in 446 na Christus. Taba tem exactamente 10 tribunal riba e território romano. Er waren precies 10 naties op de terrein van het Romeinse Rijk. 10 net. 10, precies 10 naties. Mensen que não tá isso não, de anglo-sajones, Deze zijn de Anglo-Sajones, francos,
De Francos, Germanos, Germanos die nu Alemanië zijn. ajá, Lombardos, Romanos dat nu Italië is. Suevos, Suevos dat nu Portugal is. Visigodos, Visigodos dat nu Spanje is. Burgundios, Burgundios dat nu Suïza is. Ostrogodos, Ostrogodos dat Destruí, is nu vernietigd. Herulos, Herulos is nu vernietigd. Vándalos. Vandalos is vernietigd. Pero een costa la atención aquí, ¿no? Breng niet iets hier jouw aandacht. Tem três de tribunal aqui está destruído. Er zijn 3 van deze naties vernietigd. Ao oro bij não só les de Daniel 7 que ons mire cacho assim. Toen we gingen lezen in Daniel 7, wat heeft deze kleine hoorn gedaan? Então bisa é cacho aqui está três de não para minha existência. Só agora você lê. Het vers zegt, deze hoorn, de kleine hoorn, heeft 3 hoorns eruit gerukt, zodat hij eigenlijk tot macht kon komen. Juist. Que men, nós está bij Daniel 7 bezig que gaan para weer nós terug botar contexto. zometeen naar die Bem aqui context. para nós lá. Só top interessante, pessoal. Três de império, 10 tribunal agora destruir. E também sabe Daniel 7 e cacho we minha existência ela destruir 3 de cacho não pebini. Het geschiedenis vertelt ons dat ze hadden 3 rijken binnen de Romeinse Rijk. Toen op het moment dat ze waren verzwakt of vernietigd, waren 10 rijken, kleine rijken. En Daniel 7 vertel je dat er waren ook 10 horens, terwijl de kleine hoorn heeft 3 eruit gerukt. Palmira é link, é Zie je paralelo nu com de link? Nantacana. Het parallel hoe de geschiedenis samenloopt met het profetie. Pero Bijbel da bisa, não é heros momentos que claimas. Maar de Bijbel vertelt ons ook dat het ijzer zal nooit mengen met klei. Wat é louco eigenlijk, é cacho consumir in Daniel 7, Het eigenlijk wat de kleine hoorn dat we hebben gezien in Daniel 7. é poder é que estava tem promê que ora lá cai. É que. Was het macht weer herbouwen wat hij eerst had. Pero na lubi da onda não sei aqui não. Se você não quer uma bona cabeça. Hoe wij eigenlijk tot hier zijn gekomen. Agora nós começamos na revelação, a igreja de Pérgamo. Hoe zijn we begonnen? In de gemeente van Pergamo. Caminda, nós lemos Satanás tem trono. Waar we hebben gelezen dat de duivel een troon had. Nós vai revelação capítulo 13. We zijn er verder gegaan naar Openbaring 13. Nós mira que dragão aduna é bestia, seu trono, poder e grande autoridade. We hebben gezien in Openbaring 13 dat de draak heeft de beest zijn troon, zijn macht en zijn kracht gegeven. Agora nós sabemos começar a buscar é besta que tá, quem é besta que tá. Dus toen zijn we op zoek gegaan, wie is deze beest die de draak, de duivel, al zijn macht en zijn troon en zijn kracht heeft kunnen geven. Pero Bijbel tá vai stap a stap, Bijbel tá sali tagame sora. De Bijbel gaat stap voor stap. Nós vamos começar vai marchar op vlak, nós vamos começar na primeira besta de 2, de 3, de 4 Toen bestia. zijn we begonnen naar de eerste dier, de tweede dier, de derde dier. De 4 bestia que nós terminou não porra um número p. En tot de vierde dier dat we eigenlijk nog geen, Johannes nog geen naam kon vinden voor die. Pero nós sabia, nós não vai Daniel 2 também, para sonando para de mesmo coisa. Maar toen zijn we naar Daniel 2 gegaan, want ze praten Daniel 7, praat hetzelfde als Daniel 2. Que men agora nós mira agora, que epa, nós chega até na final de pia, nós mira tem 10 nações de Europa. En nu zijn we naar de beeld van Johan op Daniel 2 en we zagen aan de einde de voeten met de 10 tenen die eigenlijk dezelfde praat bij de 10 hoorns van Daniel 7. Que men, é bestia agora, tá mais tinha mais começar a ver tinha mais clame da que de nos vista. Dus die dier, de beest, begint langzamerhand wat beeld te krijgen in onze zicht. Que men lá não siga tiki mais, acabamos tá vai ba mais danger. Dus we gaan even verder verdiepen. Passou minke bule parte que passou, imagens de Daniel 2 não acabe não. Ik wil deze stukken niet overslaan, omdat het beeld vanuit Daniel 2 is daar niet daar gebleven. Dus het hoop importante parte que eigenlijk mais importante que tudo. Maar deze deel waar we nu bezig zijn, is eigenlijk de belangrijkste deel die nu gaat komen, die gelinkt is naar het beeld van Daniel 2. Essa aqui tá nos esperança, essa aqui nos Bíblia para guarda. Dit is onze hoop, de hoop waar we eigenlijk leven en onze geloof opbouwen.
erop wachten. Eigenlijk, realmente, es Jesus que era bisa nos, nada otro. Wat eigenlijk Jezus aan ons wilde zeggen. Pero di bosa, para não compreender que tu passa, promete que Jesus so de, lagami dura na história de mundo aqui, para não mira. Maar Jezus zegt om hun eigenlijk, mijn kinderen eerst te laten begrijpen wat daarvoor gaat gebeuren, laat ik ze even dat geven, zodat ze alles gaan begrijpen hoe de toestand van deze wereld naartoe zal gaan. Lá no suaca ook, versículo Daniel 2, versículo 34, 35. Saque no esperança. We gaan naar Daniel 2, vers 34 tot en met 5. Eta bisa, bo asigi wak, te ora com pedra worden cortar, com no kumang, Terwijl gij bleef toezien, raakte zonder toedoen een mensenhand een steen los, e essa que dal e estátua riba su pianang di hero e klei e garnanang. die het beeld trof aan de voeten van ijzer en leem, en deze verbrijzelde ze. E ora e hero, e klei, e bronze, e plata e ouro, tur a wordo garnana e messo momento. Toen werden tegelijkertijd het ijzer, het leem, het koper, het zilver en het goud verbrijzeld. En zij werden gelijk kaft op de doorsvloer in de zomer en de wind voerde ze mee. Apa saem bai. Ja, sorry. E a beira maneira bagaço de plente de babati me enche, den zomer. E biento a ribanang, assim que não por raia ni rastro de nang. Mas é pedra com a dale estátua, abira ser grande e a hiena inteira terra. En zij werden gelijk op kaft op de doorsvloer in de zomer. De wind voerde ze mee, zodat er geen spoor meer van te vinden was. Maar de steen die het beeld getroffen had, werd tot een grote berg en die gehele aarde vulde. Você sabe que é uma esperança real. Dit is eigenlijk onze hoop. Revelação over de saque revelação da bisa nós. Dit is wat openbaarde zich over het Tudo o que está praat. passando, mei de história aqui, Alles wat tussen deze verhaal gebeurt, nós temos passagem. is eigenlijk een passage. Deus quer muito, não quer lá nós sincero que Deus de prometo essa que God de. wilde ons niet zo laten zonder te weten wat hiervoor Pero zal é que para nós gebeuren. preparar para o momento aqui. Maar God wil dat we eigenlijk voorbereiden op deze moment van de steen. A pedra aqui que está representar realmente. Wat stelt deze steen voor in werkelijkheid? O aqui da bisa no versículo 44 Daniel 2. Kijk wat hij zegt in vers 44 van Daniel 2. E den dia nan die reinan e Deus de cielo lo lanta reino que nunca lo no wordt destruir. Maar in de dagen van de koningen zal de God des hemels een koninkrijk oprichten, dat in eeuwigheid niet zal te gronde gaan. E reino ele não passa para nenhum outro pueblo. En waarvan de heerschappij op geen andere volk meer zal overgaan. Ele garna e põe fim na tour e reino nan aqui. Het zal al die koninkrijken verbrijzelen en daaraan een einde maken. Mas é mesmo dura para sempre. Maar zal het bestaan in eeuwigheid. Pense que bisabo de versículo anterior nós lesa. E ora e hero, e clay, e bronze, e plata, e ouro, tour ta guardo garna na mesmo momento. En daarom zegt hij in vers 34. 34, 35, dat het goud, het koper en het brons vermorzeld en het ijzer vermorzeld zal worden op dezelfde moment. Eu não gosto de dizer, e biento aí banang, assim que não por aí ni rastro de nang. En de wind heeft hun weggewaaid en je zal niet eens een rasp, zal niks meer van ze vinden. Que man, é luta que nós tem awe de mundo aqui. Dus het strijd dat we in deze wereld nu hebben, Laga nós tem duro e firme. laten we eigenlijk standvastig zijn en volharden. Mas você sabe que nós tá biba para espera. Omdat dit is wat we eigenlijk ophopen. Taure Jesus bing, acaba que tour erenana de mundo aqui. Wanneer Jezus terugkomt om een einde te maken aan al die valse koninkrijken die nu in deze wereld zijn. Ora Jesus bing, acaba que tour injustiça de mundo aqui. Wanneer God komt en een einde zet, Jezus komt en een einde zet aan alle onrechtvaardigheden.
Dona isso não que guarda matado no tempo de Esmirna, bem arriba, tu é cristiana para motivo do evangelho de Deus. En om allegene die de bloed heeft eigenlijk gestroomd ten koste van het evangelie van Christus, van Jezus. Não tudo lá na recompensa, ora é pedra que me dá a imagem. Hun allen zal hun loon krijgen. Loon, ja, niet loon. Ja, zal hun loon krijgen wanneer deze steen, deze voeten tegenkwam. E nós soubemos isso aqui, nós soubemos, Revelação 11:5. Dit is wat we dan zeggen, Openbaring 11:15. E di 7 angela toca isso onde bostan duro den cielo bisando, e reino di mundo abrirá reino de nosso Senhor, Jesus Cristo, e ele reina para sempre e sempre. Openbaring 11:15 zegt. En de zevende engel blies de bazuin en luide stemmen klonken in de hemel, zeggende: het koningschap over de wereld is gekomen aan onze Heere en zijn gezalfden. En hij zal als koning heersen tot in alle eeuwigheid. Está que nós cada lobisa, que o por fim, abrir justiça para acabar com todo o sofrimento e maldade e luta do mundo aqui. En dan zullen wij allemaal zeggen, eindelijk is een stop gebracht, een einde gekomen aan alle pijn en alle verdriet en alles wat deze wereld eigenlijk ons toedoet. Wat é bom para nós a história, Het is goed om de geschiedenis te weten. bom para nós aqui que nós de Het is goed om te weten wat voorheen gebeurt. Pero coisa que é mais importante, Maar wat eigenlijk belangrijker que is, parte final de manga de is piedade. het allerlaatste gedeelte. Qual representar e beneden de Jesus. Die eigenlijk symboliseert het terugkomst van Jezus. Você está em Juan 14, versículo 1 e 4. Dat zegt hij in Juan 14, vers 1 tot en met 4. No laga vosso coração bem tranquilo. Uw hart wordt niet ontroerd. Quere de Deus, Gij gelooft in God. quere também de mim. Geloof ook in mij. Den casa de minha tata tem roupa lugar de biba. In het huis mijn vader zijn vele woningen. Se não estava assim, lomi avisa bosso. Als het niet zo, anders zou ik het u gezegd hebben. Passombra me tabai para preparar lugar para bosso. Want ik ga heen om uw plaats te voorbereiden. E ora me vai preparar lugar para bosso. En wanneer ik heen ga, Lomi bem a trobe e se bosso cerca me. Ben en u een plaats bereid hebt, kom ik en weder. Para caminhar a mita. En zal tot mij nemen, omdat ook gij mij moogt waar ik ben. Bosso tá importar. E bosso sa onde me tabai e caminha bosso sa. En waar ik heen ga, daarin weet gij de weg. Wat que Jesus me sapiando que no laga vosso coração bem tranquilo. Quere de Deus e quere também de mim. Deus está para saco, não se passa dificuldade e luta no mundo aqui. Kijk hier wat Jezus zelf zegt. Laat uw hart niet ontroerd worden. Jezus weet wat wij eigenlijk hier op deze aarde te maken zullen krijgen. Deus está para saber o poder de cacho aqui. God wist wat de macht en de kracht van deze kleine hoorn zal brengen hier op aarde. Deus está para saturene não colocar matar para motivo do evangelho de Deus. God weet van iedereen die gedood zal worden omwille van het evangelie. Pero cada de martír que morre, riba que esperança que tem no coração. Maar elke van deze martier zijn dood gegaan met deze hoop in hun hart. Jesus avisa, no laga bo coração bem tranquilo. Quere de Deus e quere de mim. Dat Jezus heeft gezegd, laat uw hart niet ontroerd worden. E corpo pode matar, pero alma está na paz com Jesus. Het lichaam kan vernietigd worden, maar je ziel zal in vrede blijven met God. E ora Jesus bem, ele ressuscitar e gente não cawardo matar aqui. En wanneer Jezus terugkomt, zal degenen die dood werden gemaakt herrezen worden. Para na recompensa de na que fiel na Deus. Om hun loon te krijgen omdat hun trouw waren gebleven E aan nós God. também turto waro contar, basta que firme na En vontade de wij ook Deus. zullen ook meetellen samen met degenen die voor het evangelie zijn gestorven, als we echt vasthouden
aan het woord van God. Tudo lo que não sa papa ta advertência não que Deus sa buta para não sa promete que lo passa, promete bem. Alles wat we hebben gesproken is eigenlijk een waarschuwing op wat gaat komen. Percebe bem? Voordat Jezus Juist. terugkomt. Que men tá pensando uma mensagem sei não, pero nos focus principal mis que daria bem de Jesus. We moeten natuurlijk weten wat er gaat gebeuren voordat Jezus terugkomt. Maar onze focus moet blijven op het terugkomen van Jezus. Zodat we ook mee kunnen gaan. E a abertura entre Biba, para louco para o ting, En vandaag zien we dat iedereen eigenlijk leeft maar om te leven. não entra Biba mes que esperança que Jesus tá bem. Mensen zijn het hoop verloren en hebben het leven maar om te leven. Nanta festa, nanta goza. Sommigen geloven niet eens meer dat de Jezus nog terugkomt. Perda bisavo de Mateus 24:17. Maar dat zeg je in Matthäus 24, 37. Pasoma de ebeni, pasoma ebeni de Judi hen dat een meskos ko dia nan di noe. En dat zeg je Matthäus 24, 37. Que Want men, zoals het was in de dagen van Noach, zo zal de komst van de Zoon des Mensen zijn. que men tá Deus faz uma comparação aqui. God heeft hier een vergelijking gedaan. Para mira de tempo de fim que te tipo de gente Dus nan aan colotei. aan het einde van de eindtijd, wat voor soort mensen zal er zijn? Pero nós que Deus tá dando nós é advertência nan caba. Maar wij weten dat God ons al de waarschuwingen heeft gegeven. Mas te sa pascoe corretamente. Dus nu kunnen we eigenlijk goed kiezen. Nós sabia para louco mas. We gaan niet zomaar leven. Nós saco Jesus so bem. We weten dat Jezus Pois terugkomt. Deus não boganha. Want de Gods woord liegt niet. Tá sa nós não sai dia nem hora. We weten niet de dag of de tijd. Pero se me quer no 100% Jesus bem Of we zo. willen of niet. Maar 100% komt Jezus terug. E com não tava tá dentro de não é, tá bisa? A sombra mescos com dentro de aqui, não tava tá come e bebe, não tava tá casa, do para casa. Te dia que não é a Biden arca e não a compreender te hora que deluvia bem é a bai com não tour, assim na ebenie de Jude hende lota. Want zoals het was in de dagen van Noach, zo zal de komst van de mensenzoon zijn. Want zoals zij in die dagen voor de zonvloed waren, etende en drinkende, huwende en ten huwelijk gegeven tot op de dag waarop Noach in de ark ging en zij niets bemerkten, eer de zonnevloed kwam en hun allen wegnam. Zo zal ook de komst van de Zoon des Mensen zijn. Quem para mira com é tipo de andabata. Não tava tá eigenlijk Deus está mencionar algum coisa, pelo que Deus quer mostrar nós, quando tava tá biba na vida normal, mas nada não vai passar. Hier zie je dat God ons laat zien, een vergelijking geeft dat in de tijd van Noach hoe de mensen waren. Het is precies ook nu in deze tijd. Ze leefden, ze feesten, ze doen hun dingen alsof er niks aan de hand was. Cheio 20 anos não é predicar nem nada, que você não convertir. 120 jaar heeft Noach eigenlijk aan deze mensen eigenlijk gepredikt. Bekeert u. Outra querer, nenhum não atende. Geen één heeft het eigenlijk waargenomen. Só onde ai, tô com louco não é da Ze papia. dachten, Noach praat gekheid. Ai não, é com aqui. Nunca nos mirava ser o cai para mim. We hebben nooit regen zien vallen. Que menta Dus fantasia com aqui tá. Noah praat gewoon gek. De chip is gebold. Também são corpo do bisão, Jesus também. Hetzelfde als je zegt van, oh, Jezus kom. Eins ai, ja, maar que fez muito mas tem que Jesus também. Nou, dat zeggen velen nu. Vanaf kleins af hoor ik van Jezus kom, Jezus kom, Jezus kom. En Jezus Ai, me komt uela wanneer. muri bai, Mijn Jesus oma, também. mijn oma is dood gegaan. Jezus is niet Eu gekomen. uela de me uela muri bai, Jesus De também. oma van mijn oma is dood gegaan. Nog steeds is Jezus Ai, niet não. Outra quer gekomen. de ware que coi. Denk je dat ik nog steeds ga blijven geloven in dat fabeltje? Pero aqui que Jesus Deus te bisa. Kijk wat hier het woord van God zegt. 2 Pedro 3, versículo 3 te 4. 2 Petrus 2. 2 Pedro 3, Oh, 3. vers 3 e 4. Vers 3 en 4. É da bisa sabe essa que promete turcos, Dit vooral weet gij, que den é último dia nang bofo na dona lobin ku nang bofon, dat er in de laatste dagen spotters met spotterij zullen komen, seguindo nang mes paixão nang bisando, die naar hun eigen begeerte wandelen en zeggende, onde promessa de sua venida tá. waar blijft de belofte van zijn komst? Pa sombra desde que tata na muri,
Want sedert de vaders ontslapen zijn, tur costa que da mes cos kun nan tabata voor die principe de creação. blijft alles zo als het van begin der schepping af geweest is. Que men gewoon wat meer jap just adverti kaba que tipo de lo baiting. En dat is bofong die benie Jesus. Maar zie, zelf in het boek van Petrus zegt hij, God zegt het aan de waarschuwing aan dat er zullen mensen komen, spotters komen, die eigenlijk het woord van God zal bespotten. Sinsa, Over het komst van Jezus. sim para que tu, tapa motivo de na ignorância mesmo zumbi ainda. Zonder stil te blijven staan is door hun onwetendheid is Jezus nog niet gekomen. Want Tapa so Jesus timanang ainda no bing. het is omdat Jezus van hen houdt, dat God echt van hen houdt, dat hij nog steeds niet gekomen, want hij wil dat iedereen gered wordt. Pero quanto mais Deus que da waren assim bofundi je. Maar God zal niet tot het einde nog wachten. Esse aí não sa. Dat weten wij. Pero não sa se que señal de mostrar quando dura machasi. Wij weten niet tot hoe lang God gaat wachten. Maar Boa. wij weten wel dat het niet lang meer gaat duren. Als we naar de tekenen zien. Boa notícia. Boa tudo lo que te sosdre mundo aqui. Als je naar het nieuws kijkt en alles om je heen kijkt wat er gebeurt, Bota mira que tempo tá cerca. zie je dat de tijd nabij komt. Que men nós Deus doa a nossa história aqui para não se sa que o subanieta cerca. God heeft ons deze verhaal gegeven, zodat wij weten en beseffen dat zijn komst is wel nabij. Me quero echt botar accent e pensar que você toma tempo para parte de piedade aqui. Ik wilde echt een benadrukken op deze stuk leggen, op het steen, omdat het een hele belangrijke stukje is. Zo heb je ons te para que te inteira história. Maar heel vaak staan we stil bij de hele geschiedenis, maar Pero toda história que lo terminar. heel deze geschiedenis en deze verhalen komen einde aan. É que também sigue de é reino de Deus que também bem. Hetgene wat verder gaat is de koninkrijk van God die tot eeuwigheid zal duren. Qual nós temos que preparar para nos baie. Hoe we eigenlijk moeten voorbereiden om het te kunnen behalen. É que Deus deu nosso conhecimento aqui. Het feit dat God ons de wijsheid heeft gegeven om dit te kunnen zien en begrijpen, Para nós essa maneira não é assim. om te doen zoals Noah heeft gedaan. Para advertir ele não que também tem juízo. Waarschuw de mensen dat er een oordeel gaat komen. Que promete Jesus bem. Dat voordat Jezus komt, Não tem que tomar decisão. moeten ze eigenlijk beslissing nemen. Draai na vida 180 graus. Hun leven 180 graden bekeren, Sale fi comfort zone. gaat uit hun comfortzone, Laga turcos que te banda. laat alles staan wat hun eigenlijk verstoort. Deus está mostrando nós que lo passa, é caixa que lo cambia, opicos. God bewijst ons al dat de kleine hoor alles zal veranderen. Nós mira acaba a história de igreja não quanto coisas de. We hebben gezien het geschiedenis van de gemeente, hoeveel dingen is al gebeurd. É conhecimento que nós nos broma com neta. Deze wijsheid is niet om mee te pronken. Nós tava medir força tá quem tem Het mais is niet saber que outro. om te gaan kijken wie meer weet en wie niet. Nós tava na show, Het is niet om mee te showen dat wij het weten. pero tem mensagem de salvação Het eta. is een waarschuwing. Que Deus que pa chama ainda não que den é igreja robusta aqui. Het is een boodschap die iedereen moet weten, die in de verkeerde religie zitten, verkeerde gemeente zitten, om eruit te komen. Mas Deus sabe que tem sincero de igreja aqui. God weet dat er zijn mensen in deze gemeente die wel er oprecht van hart zijn. Que não sabe, pero não tem que saber. Dat hun niet weten, maar wel moeten weten. Talvez nós Deus deu nós é conhecimento para nós compartilhar isso aqui. Daarom geeft God ons de wijsheid om dit even voor te brengen. E tem biata duro para onde hij confrontar que verdade nós passa dentro de aqui. Soms is het wel heel moeilijk voor de mensen om eigenlijk de waarheid te kunnen en mee te kunnen confronteren. Nós duro passa dentro. Maar we zijn iedereen is eigenlijk doorheen gegaan. Jasmina passa dentro. Ik ben doorheen gegaan, Fali is doorheen gegaan. Que men tá coisa nós tem que passar dentro. Pero nós minha escuta corta, pero Deus me está cura nós para salvação. Het is iets dat we allemaal doorheen moeten gaan. Kijk, het is niet makkelijk om te weten alles wat je daarvoor hebt geleerd anders blijkt te zijn. Of een foutheid blijkt te zijn. Het snijden, wat het woord zegt, dwars door je ziel heen. Maar we moeten nederig zijn en accepteren, zodat we herstel kunnen krijgen en door kunnen gaan, zodat we gered kunnen worden. E coisa mais para dizer também,
ora toma decisão para seguir, hoop ik koos tabay susude. Op het moment dat je dan beslissen neemt om door te gaan in het waarheid, in de ware eeuwige evangelie, veel zal er gebeuren. Você conhece qual é a história de Naaman? Kennen we het verhaal van Naaman? Naaman ele estava leproso, Naaman had de ziekte van lepra, pero estava em status. maar hij had wel status. Pero estava leproso. Maar hij had de ziekte van lepra. E me estranha curo. Hij moest wel een kuur krijgen. Ele não era dokter, não era professor, não era todo tipo de Ze dokter. hebben dokters, professors, alle soorten medicijnen, mannen. Nenhum por ajuda Geen Naaman. één kon Naaman eigenlijk helpen. Deus abuta UDJ, banda de Naaman. God heeft één kind van hem gezet naast Naaman. Para o mira timbia com misericordioso e amor Deus tem. Mas quem está malo, mas quem está contra Deus, Deus se tem amor pe. Zo zie je, al is een mens tegen God en de persoon is ziek, God zorgt voor een weg om hem toch naar zijn voeten te brengen. Ela disse, me sabe um ene que procurava. God zei van, deze kind van God zei, ik weet iemand die jou wel kan genezen. Ora ela que a minha mãe o nome aqui. Tipo que a minha mãe trove. Naaman com Ja. Sim, é profeta. Eliseu, sim. Eliseu, sim. Ja. Sim. O nome está alfemente aqui, sim. Ora vamos mirar. Ela disse, me sabe um profeta cuida de Deus, que se pode curar. Ela disse, ok, vai buscar. Ik weet van een profeet die jou zou helpen zou kunnen. Agora, door que tem status, ela pensa. Dus omdat Naaman status had, dacht hij van, Eliseu lo bem buik bisa o chombio para sempre. Eliseo zou komen en zeggen van, leef voor altijd. Deus Eliseu disse, vai banchete bij Jordaan. Eliseo is gekomen en gaf hem een order. Coitada ofensa para Naaman. Ga en ga jezelf baden in Jordaan. in Jordaan. Maar dat was eigenlijk belediging Pastor voor Naaman. Ela verwa kuta está bem seca je, bem doen consejo. Want Naaman had verwacht dat Eliseo zou komen, dus de profeet, zou komen en hem eigenlijk een advies zou geven Então, wat hij status moet doen om te kunnen genezen. Want hij natuurlijk had status. Pero a mensagem bem disse, vai banchete bij Jordaan. En nu kwam een man tegen hem zeggen van, ga maar 7 keer in Jordaan douchen. Antoa, se bora com Rio Jordaan tá, no? En als je ziet hoe Jordaan is, Você me mesto dura bem de Jordaan, so. Ik Depois zou eu pare colher de paciência. ik zou zelf niet daarin treden. Pode me mira bom. Je ziet het bodem niet eens, zo zwart is die zee. Pero Maar ela me será baia, tem Rio Jordaan aí. hij moest in die rivier zwemmen. Agora, ela nu? bisa, ela, ai não, vou lá que nem aqui. Baia tava tabai, passou que man, eco aqui, não tinha sentido. Maar Naaman zei van, nee, Nee. ik ga daar niet zwemmen. Naaman. Dit kan niet. Status. Nee, Que me ame de Jordaan. een man van status in de Jordaan. Tinha rio e Banda. banda, mas Terwijl- bonita, cristalino. Terwijl zijn andere mooie rivieren daar. Nee. Que man, etapa tabai. Je hebt wat erbij. Sim. Etapa tabai que da Simba in Jordaan. Naaman ging, maar wilde niet in de rivier douchen. Passou met um rio Xuxa, tá? Omdat het eigenlijk een vies water was. Pero de Jordaan ela em seu coração. Maar in die rivier heeft hij zijn genezen gekregen. Também são coisas de nosso tempo. Het is hetzelfde in onze tijd van nu. O tá escolher para estar no lado de verdade de Deus. Om eigenlijk gekozen te zijn om aan de kant van God te zijn. Também são coisas que vai no rio Jordaan. Is hetzelfde als douchen in de rivier van Jordaan. Ora bij qualquer outra igreja, Wanneer je eigenlijk naar een andere gemeente zou gaan, não tem problema com nenhum ende. krijg je geen probleem met niemand. Toren andava os Cláudio Clópias. Iedereen zegt je, oh goed bezig Bom jongen. predicação, bom sermão, Goede preek. bom studie. Goede studie. Ga zo door. É momento que você switch. Bobby disse, não, agora que me começar a dar iba sábado. Op het moment dat je eigenlijk verandert en zegt, nee, nu ga ik God zijn woord gehoorzamen en ik ga het op Sabbat eer houden, Logo mira, com esse Cláudio Clópias nada começa a bar. dan ga je zien hoe de schouderkloppen eigenlijk minder zal worden. So, den Jordaan babai,
Omdat je bent in Jordaan gaan. Parce que bakos koibe voluntad de Dios. Je hebt gekozen om God te kunnen gehoorzamen. E tem uma consequência, En het heeft een consequentie aan vast. pero de dentro da na mana em salvação. Maar in die Jordaan heeft Haman zijn genezen E nós gekregen. não outra opção. We hebben geen andere keus. Mas que, em tudo ainda bem contra bo, Ongeacht dat iedereen tegen jou komt, nós não queda para firme para a verdade de moeten we Deus. eigenlijk stilstaan voor de waarheid van God. Nós não podemos dobrar para gente com status, We kunnen niet eigenlijk buigen voor mensen die status hebben. é presidente, De president, é minister, de ministers. todo tem que salva, tem Jordão, é verdade, maneira de parar que Iedereen moet eigenlijk in de rivier van Jordaan genezing kunnen krijgen. mesmo que Hun Deus não redding doble para kunnen Nabucodonosor, Net als wat dat God niet voor Nabokadnezar heeft veranderd. Deus mandou ser a reconhecer quem Deus está, God heeft Nabokadnezar de wouden ingestuurd, oerwouden ingestuurd om te laten zien wie hij is. você com Deus precisa para Nabucodonosor da bata, Weet je wat God heeft gezegd hoe Nabokadnezar was? tá, Deus descreveu que é o mais alto dentro, God heeft Nabokadnezar beschreven als de grote en machtige van al. pero tá me ser reconhecer Deus maneira Maar zelf hij moest God herkennen zoals hoe God is. que não tem nenhum vende de batera, Dus er is niemand hier op aarde vai contra a vontade de Deus die e tegen sale de com wil êxito. van God gaat en succes hebben. Não turca me diba na Roma, Niet alle weg leiden naar Rome. mas ainda bisa o Bíblia. Zoals we zeggen. Tá caminho te na salvação. Één weg is er. Qual a tot verdade e redding. evangelho de Deus. Eén waarheid is die we brengt naar het eeuwige leven. E da pensei que era bisa que sai no momento que nós que vai dentro do Jordão, nós que a se costa correto, Op het moment dat we willen gaan douchen in de rivier van Jordaan en willen het juiste doen, nós declara guerra contra Satanás. verklaren we eigenlijk oorlog tegen de duivel. Que man, ela vai babin com turso fúria. Dus hij zal ook met al zijn macht en zijn kracht komen. Nós agora nós passa em Revelação capítulo 17, We hebben dit gelezen in Openbaring 17. é mulher ribe dragão, De vrouw op de draak, representar a igreja, die symboliseert het kerk, pero gemeente, é tinhun também, maar die had ook kinderen, mama cuyu, moeder en kind. que man, nós wak também, nós agora den é Zacarias, We hebben ook gezien in Zacharia, é mulher de Eva, de Eva, de vrouw in de Eva, é doctrina falso, de valse leer é mulher que ela de Ojevar, en de vrouwen met de vleugel van Olivaar. Dat que tá zijn de kinderen que tá aí é macuto de cielo entre terra e cielo, die de Eva eigenlijk omhoog tilt tussen hemel en aarde. tá toda a igreja não que não tá para a verdade de Deus. Dit zijn al de gemeenten, de kerken, de religies die niet staan voor het ware evangelie. Deus tem matur, God houdt van alle. nós estamos tem matur, Wij houden ook van alle. pero a realidade nós tô porque Maar de waarheid kunnen we niet verdraaien. até sei que para realizar na En mesa. dit is wat we eigenlijk moeten beseffen. Agora nós três é verdade, Op het moment dat we de waarheid brengen, nós estamos tendo dificuldade, a mim hebben seguro, krijgen wij ook strijd. passou me saca de maneira boa está me donando em sua cara. Omdat het is eigenlijk net zo'n klap dat je iemand in zijn So se gezicht 30 geeft. anos bata de uma Want igreja, als je 30 jaar in een gemeente zit, de mentira, in een valsheid zit. me sabe agora que colocou para si sempre não está correto. En als ik je nu zeg dat alles wat je hebt geleerd eigenlijk niet klopt met de werkelijke waarheid, É não tá fácil. is het niet. Para nós que 300 não tá fácil. Voor ons die het ook brengt, is het ook niet makkelijk. Pero nós temos todo amor possível. Maar we brengen het alle liefde Nós mogelijk. esse Jesus está metendo crise nós. Want dat is wat God, ook Jezus, ook voor ons eigenlijk verwacht. Ok. Daniel 2, Daniel 7. Daniel 2, Daniel 7. Nós terminar. We zijn daar Nós terminar. gebleven. We gaan nu Legal, me tot recap. slot kopen. Recapitular. We zullen even een kleine samenvatting doen. Daniel 2, imagem na Nabucodonosor. Daniel 2, het beeld van Nabokadnezar. Daniel 7, sonho Daniel. Daniel 7, de droom van Daniel, die eigenlijk een toevoeging is op de droom van Nabokadnezar. Juist. Que man, nós mira, ouro, We hebben gezien, goud symboliseert Babilonia, Medo-Persa, Grécia, Roma. Medo-Persen, de brons, Medo-Persen. E Eleon En Griekenland en dan Rome. está representar Babilônia. En de leeuw symboliseert Babylon. E Ber está representar Medo-Persa. De beer symboliseert Medo-Persen. Nós agora nós lezen que esta para de banda. We hebben gelezen dat die eigenlijk aan één kant zit.
E nós mira e braça nanta de dinheiro. We hebben gezien dat de armen van ijzer waren. A Jordi Die brons. Sorry. Die plata. Zie je dat goed? de plata. De armen waren van brons Pero nós mira de dois braças, socorro. en zilver. We hebben gezien dat die twee armen hadden. E nós mira que berta de banda. We hebben gezien dat de beer aan de zij, op zijn zij zat. Dat was dois império reinado com uni. Dat waren twee koninkrijken die samen zijn gevoegd. Eles não davam mais forte que outro. Die andere was krachtiger dan de ene. Eu pensei, eu mira que é berta de banda. Daarom zie je dat de beer eigenlijk aan één kant zit. De ene kant is hoger dan de andere. E eu mira três representantes, três Je ziet de 3 ribben in zijn bek. império na mais poderoso que ela Dat zijn de 3 conquistar. koninkrijken dat Medo-Perse eigenlijk heeft veroverd. Da Babilônia, Egipto com Lídia. Dat is Babylonië, Egypte en Lydia. E eu mira Grécia, está representar é metal, Je ziet Die- Griekenland, bronze. symboliseert het bronsgedeelte. Eu mira que tem quatro cabeças. Je ziet dat hij 4 hoofden had. E nós mira que ora Alejandro Magno We hebben gezien dat toen Alejandro Magno acaba de conquistar, derrotar Medo-Persa, não? op het moment dat hij dan Medo-Perse heeft veroverd, E lá é uma lesa, heeft hij eigenlijk een ziekte gekregen. qual anda pensa malaria, Wat geschiedenis vertelt dat het malaria was. ela muri, En die kwam te overleden. ora ela cabe muri, Toen hij kwam te overleden, e su império dividido em quatro. werd het koninkrijk van Griekenland verdeeld in 4 koninkrijken. Quatro general, não? Welke zijn de 4 keizers? Cassandro, Lysimaco, Ptolomeo, Seleuco. Cassandro, Lysimaco, Ptolomeo en Seleuco. Cada um com um território, Elke heeft een deelgebied gepakt que representa quatro cabeças, não? die eigenlijk symboliseert nu de 4 hoofden. Que é bom, mira, com Van die história da cana. Zo zie je hoe geschiedenis loopt. E nós cheguei é parte de dinheiro. Nu zijn we gekomen bij het ijzergedeelte, de benen. É hora que representa é bestia espantoso Die aí. symboliseert het verschrikkelende dier. E nós mira das minhas limpa gente, parece que da gente héroe tem. Ik maak tanden schoon en nu zie je deze, ze hebben ijzeren tanden, dus geen tandsteen. Me diga essa conta assim limpa aqui. Geen tandsteen dus. Que me para mira é link que tem, mira, é héroe de Pianan de Daniel 2 e é héroe de Daniel capítulo 7. Zo zie je die link dat hij heeft met Daniel 2 en Daniel 7. E nós mira que também sabe, etapa tem 10 cacho. We hebben ook gelezen dat hij 10 horen had E pia planta pia tem 10 dedos. en de voeten hadden 10 tenen. Nós mira que 10 dedos na bira 7 passou 3 horas destruir. We hebben gezien dat de 10 tenen 7 werden, omdat 3 werden vernietigd. E nós mira den Daniel 7 que é cacho que arranca 3 de não. We hebben gezien in Daniel 7 7 dat de kleine hoorn 3 heeft uitgerukt, para por minha existência. zodat hij tot stand is kunnen komen. E cacho que te sunco oor com nós também botar ênfase se baje. En de kleine hoorn is wie wij eigenlijk nu aandacht gaan besteden. No awe, Niet vandaag, a sua cacho que aqui tem cos, com botinho mestei 2, 3, 4, 5, luna ou para baje. Não é que me tá. want deze kleine hoorn is een beetje... heeft veel tijd nodig. Pero nós também outros vamos também papel de cacho que aqui. Maar volgende week gaan we meer verdiepen in deze kleine hoorn. Wie Para het nós, is, para wat het nós, is. agora bom, nós começar, nós estamos buscando o trono de Satanás. Niet vergeten, we waren begonnen Que é da cordeiro Helene aí. hoe we de troon de Satans op zoek waren. A Bíblia está algo num puzzle. Bijbel is net als een Nós puzzelstukje. estamos ali fora da igreja de Pérgamo, We zijn vanuit Openbaring 2 até nós temos Daniel 7 com en Daniel nu 12 zijn de we banda. helemaal in Daniel 2 en Daniel 7. Tá pensei, botar mais op igreja, nós compreender a profecia não. Daarom veel gemeentes begrijpen de profetieën niet. Mas o bono porque Daniel, a revelação só 5 Daniel. Want je kan Openbaring niet pakken zonder dat je Daniel pakt. E bono porque Daniel se revelação. En je kan Daniel niet bestuderen zonder dat je Openbaring ook bestudeert. So in Daniel, a bisa será e book tem tempo de fim. Want in Daniel zegt hij, ziel deze boek
tot het einde van de aarde. Den gewoon lebih sa gewoon abre boekje aqui. En op beest was. Nós wa e animal que ela mencionado We hebben gezien Revelação de Três. alle diergedeelte wat Openbaring 13 heeft beschreven. Nós mire que tá link direct com Daniel capítulo 7. We hebben gezien dat het gelijk linkt in Daniel 7. Ora nós vai Daniel capítulo 7. Toen we in Daniel 7 zijn gegaan, Nós bisa automaticamente Daniel 7 tá copy quando bisa tá copy beeld de Daniel 2. Zie. We hebben ook gezien dat Daniel 7 is eigenlijk een aanvulling op Daniel 2. Ora nós soort 2, Daniel 2 com 7 band En toen hebben we ze alle twee gepakt, Daniel 2 en Daniel 7, en zijn samengezet. Agora nós mira é bestia que agora mencionar com den é de 4 bestia que não tava de number. En toen hebben we een dier gezien die werd beschreven die geen naam had. Agora nós sabe coisa mira mais interessante, mas agora nós werd- chega na é bestia mesmo quando nós estudia. En toen werd het nog spannender, omdat we zijn nu bij de dier gekomen die we gaan bestuderen. Amen. Outro simão, nós focus e bacate aqui, Dus volgende week gaan we focussen op de kleine hoorn, para depois nós switch by back para a igreja não. om daarna weer terug te gaan Zo naar de tegen ons gemeente, want daar zijn we ook gebleven. Eu oro mais danke para é tempo, Dankjewel voor jullie tijd. Zijn er vragen? ansi. Tem pergunta? Oh, even onderhouden. Nu is de tijd. Even snel, voordat we eindigen. Vragen. Als er geen vragen zijn, ook even aangeven. Nee, geen vragen. Oké. Oké, met tá contente que estava tá We duidelijk. zijn echt blij dat het heel duidelijk is. Als er later wel in de Correct, week, juist, wanneer jullie juist. eigenlijk dit even weer bestuderen en als er vragen opkomen, schrijf ze op en volgende week kunnen jullie ze toch nog stellen en dan kunnen we samen even naar kijken. Juist. É importante tá nós compreender é sucesso na. Het belangrijke is dat wij eigenlijk goed begrijpen wat God hier wil ons laten zien